My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Denk ik, want dat is een. Nee? Die van 400. Die andere van 400, niet ik, hè? Ah ja, ik zie het, ja. Kashmir 053 ja, MP3. Die zal ook wel eigen voertuigen zelf hebben. Misschien niet, hè? Misschien ligt je. Waar ligt je? Ik lig nooit. Jawel, man, hij ligt altijd. Nooit. Ik heb, altijd. En ik heb met jou zijn lievelingsauto weer. Ik ga eens iets proberen, niet? Die heeft dat niet door. Oh, dan gaan we zo snel beginnen. Ik zet op Jori, ik zet op jou 200 in. Beter windgeren. Oh my god. Zeker dat ik nu voor mijn rijdenschap moet ik dat winnen. Ja, daarom juist. Oh, kijk zo. Ik hoop dat hij eigenlijk wel komt, dat is echt erg. Oké. Qua botsingen valt het goed mee. Oké, ik moest niet zeggen. Wow, yo. Hoe is het nou, ik ga? Oh, yes. Oké, mensen botsen hier. Wow, yo. Oké, karma, die proberen te remmen voor mij om mij eruit te krijgen. Wait, what the fuck? Mijn auto krijgt. Oh, die slipstream is niet goed, hè. Oh my god, oh my god. Aan de kant, schillen. Hopsakee, aan de kant. Oh nee, een vliegtuig. Nu gaat het moeilijk. Oh my god. Nee, het is een moeilijke gedeelte, hè, met de vliegtuigen. Nee, het is makkelijk gedeelte. Oh! Ik kan echt niet zien. Oh my god, in de fucking tunnel. Oh, no way. Nou, gezellig. Wow, niet te close bij mij, hè. Nee, is ontploft. Ja! Oh, ik ga zeggen legit ontploft en die gast ontploft. Ja! Oké, Jori gaat ook ontploft. Oh nee, toch niet. Jori ging even heel scheef. Die zijn allemaal in mijn nek te hijgen. Ja. Ik ga nog rustig, hè. Dat is ook de bedoeling. Nog eentje ontploft achter mij. Nee, Jori. Terug in zo'n fucking tunnel. Nee, kut, sorry. Ah, dit is een kleintje. Oh ja, ik zei niks. Ik zie deze andere tunnel, denk ik. Waarom zit je? Een tunnel? Ja. Een tunnel in de skip of zo. Ah. Nee, dat gaat niet. Ik kom aan de kant. Ja, nu word ik ingehaald door twee rare mensen. Ja, hier een vliegbattle bezig of zo. Ja. Ik ga zeggen, hey, gast aan het remmen. Hé, hey, maar die doet dat weer. Ga weg van mij. Dat is niet handig met een vliegtuig. Nee. Maar ik moet even mijn auto krijgen. What the fuck doet die guy? Dat ga je bot stoppen. Dat ga je bot stoppen. Ja, nee, die guy botst mij elke keer. Ja, bij mij ook. Ja, ik heb een auto. Doei doei. Legit, doei doei. Ik weet niet wat die gast doet, maar... Oké, nee. Ik dacht even dat hij daarnaast ging. Oh, wow. Ja. Oké, dankjewel, mijn race te verkloten. Hey! Doei doei! Jesus, guys. Oh, wallride. Wallride. Oh, met die slipstream. Ga weg! What the fuck? Dat maakt het gevaarlijk voor mij met die slipstream. Jori! Nee. Zonder grijpen! Wat doe je? Nee, ik moet die berg op. Kom op. Gas geven. Je kunt het. Ja, lekker. Ja, ik ben erop! Nee, ik weet het op, ja. Zit jij voor me? Dat kan ja, ik ben voor jou. Nee, dat is Jelle. Nee, ik ben niet voor jou. Nee, ik mag niet achter Joris staan. Dat is een schande. Wow, joh. Ik botste bijna tegen iemand. Joris, je moet al een verkeerregels halen, anders haal je je rijden uit. Je mag maar 100 kilometer... Nee, je mag maar 40 kilometer per uur rijden. Oh god. Wie is er naast de gevallen? Alleen naast Jori of hè? Ja, dat is een Jori. Ik moet straffen voor mijn daden. Hoezo? Je valt er af en je verstaan voor mij? Vliegtuig! Oh, nee, in de baas! Nee. No way. What the fuck? Komen die ook nog in die baas? Ja. Oh, ik ga slecht.
Ik ga slecht, ik sta helemaal achter. Ik doe echt dezelfde acties als jou, man. Oh, joh. Ik ben wel juist gaan vliegen. Ja, ik ben ook aan het twijfelen. Ik moet zijn kop aan het vliegen. Nee, dat kan ook niet. Die gebouwen gaan niet ondersteboven hangen. Ah, ik ken niet aan die gebouwen, dat is gewoon. Oké, wow. Soms moet je zo'n hele flip doen om deftig te kunnen vliegen. Weet ik. Die bochten, dat is al. Ja. Maakt dat al erg goed. Oké. Kom op, harder. En met een tracks voor iets tegen een loose auto. Waar? Nu kom ik zo kan je niet zijn. Oh my god. Die gele kakauto die heeft me even geremd en ja. Die moest ik respawnen en dan gaan mensen me inhalen. Oh my god. Kiano? En ik loop achter. Die PT 108, die moet dood. Moet je dat regelen, Jelle? Als je hem tegenkomt. Ik weet nog niet waar hij is. Gele auto. Ik kon ook niet weten waar hij is. Ik heb 5 euro achter Jelle. Er is dat ik nu aan denk is rijden voor mijn leven. Oh mijn god, ik ga zo snel als ik maar kan. Laat je eerste Jelle, ja zeker. Nee, tweede. De eerste. Hé hey, jongen, ik ga schieven. Wat? Ik zie de eerste. Denk ik. Tot piano. Kom mee in niet een speed auto. Kom maar weg van mij. Oh, die gele. Oh nee. Hoeveel left zijn dit? Twee, hè? Twee. Ik ben nou aan het weten. Kan deze auto snel? Kom op. Kom op. Oh, dikke Bertha komt eraan. Welke dikke Bertha? Eentje in de zwarte auto. Hey. Nee, ga weg van mij. Oh my god. Ga maar om naar remmen. Ja. Ik zat naar achter te kijken. Wow, de hele auto komt dichter en dichter. Kijk, een vliegtuig komt bij een crash ofzo. Wow, ja, ik word gewoon ingehaald door een dikke Bertha. Ja, als hij mij inhaalt, moet hij mij niet beuken, dan hoop ik. Ah ja, ik zie, oké, eigenlijk lopen we niet zo ver achter, want we zijn nu wel de top 5, zeg maar. Oké, mensen gaan sowieso wel falen in de bus. Misschien zelf niks, maar ik hoop het niet. Oh, daar is het checkpoint, ik was al helemaal in de wacht. Ah, weg. Ah, die vieze bus weer. We kunnen zo snel zijn dan mij, snap je? Ja, ik snap dat ook niet. Met dat vliegtuig. Oh, ik heb één crack vliegtuig. Oh, ja, dat is de achter. Mensen achter mij, die haalt me bijna in. Noem maar op. Ik zie dat vliegtuigen. Ik denk blazen voor de propeller. Is er zelfs een slipstream met vliegtuigen? Ja, nee, maar blazen voor de propellers. Ja. Zeker. Oké. Oh, wow. Holy moly. Het is wel even een uitdaging voor mij, man. Ja, nog is het ook in mijn reet nog, hè? Ja. Ik ga landen. Ik had dat net gehad dat er iemand mij beukte. En ik had bijna een chance dat ik niet meer ritte. Bijna een chance dat ik niet meer ritte, ja. Jelle, nee, man. Ja, dat zit in de familie, hè? Oh, ik ga gewoon over jou heen vliegen, Jori. Oh, dat is al die slipstream. Oh, wacht even. Nee. Oh my god! Dat is een respawn, yo. What the fuck, Jano? Wat? Weet je? Jij rond tegen mij, ja. Roze auto's moet je altijd voorlaten. Dat weet je toch, dat is een regel in GTA, hè. Roze auto's moet je altijd voorlaten. Nee, ik wou die gele hebben. Ja, die gele, ja. Jij wou toch dat ik die gele beukte? Nee, ik wil dat die gele gebeukt wordt. Ja, ik ga die beuken voor jou. Ja. Ja. Gaat er die Louise. We waren gewoon echt dom dat we met twee tegelijk gingen. Oh my god, nee, ik ben gecrashed. Ja, ik ben niet gecrashed, maar ik land kut. Oh, ik had het perfect. Oh, ja. Ja, ik had het gewoon perfect, jongen. Oh, zelfs een roze auto haalt jou in. Ik kan toch met zij. Ik ga nu met. Ik ga me zo
De gele auto mag niet winnen. Iedereen mag winnen behalve de gele auto. En dikke Bertha dan. Wie is dikke Bertha? Iemand in een zwarte auto. Ja, oppassen! Je hebt wel geld op mij gelegd, hè? Oh ja, ja, dikke Bertha moet winnen. Nee! Jelle! Nee! Jelle, nee! Wat doe je? Ik ben ook gekrekt. Nee! Ik ben nee, kijk, helemaal vijfde! Wow, joh, je zit zelfs achter een dikke Bertha. Oh, joh. Nee, Jelle. Dat is echt de slechtste piloot die ik ooit gezien heb, man. Oh, nee, kijk. Ook nog gewoon net voor de finish. Ik was aan rijden, die baas. Is dat de finish? Ah, nee, ik zeg niet zo, die start van die baan. Dus oh, pass the points. Hé, hey, Jelle. Hoe gaat het met jou? Ja, Jelle, weet me. Ah, beter laat je mij voor. Wat is mijn bedoeling? Ik kwam heel erg tegen de achterkant van. Oké, dan ben je er wel heel slecht uit. Oh, wow. Het is niet normaal, echt niet. Ik ging niet volgens plan. Nee, dat heb ik gezien. Ik ga meer dingen zien volgens plan zien. Ah, ik wil wel nog voor de top 3 gaan eigenlijk. Ik vind het niet leuk als zo'n dikke Bertha voor mij staat. Zo'n slecht rijder. Zo'n rijder? Ja. Ah, je bek voor je vechten. Oh, maar ik zeg de oude bek voor je vechten. Dan crash jij, ja, tuurlijk. Dik verdiend, hè. Jan zit achter mij, hè. Mijn auto was gewoon iets te breed. Ik ram, ik vlag bijna zelf vanaf, joh. Nog twee checkpoints. Jori, je bent gevaarlijk aan spelen nu, hè. Jori, oké, oké. Oh my ik god, oh my ik, god. Ik ga finishen met meteen. Oké, ja, Jori heeft dat wel gewonnen, shit. Ik ga finishen met meteen. Oei, ik heb daar ook alles op, hè. Ik heb daar een keer alles op geknald. Door jou dat hij mij elke keer beukte uit de dinges. Waar zit jij, Jelle? Welke plaats? Vijfde. Ik had nog echt voor die top 3 kunnen gaan, als hij allemaal niet zo had gebeukt ineens. Het is niet gebeukt? Jelle heeft hem voor een explosie gezorgd waardoor ik dood ging. En waardoor ik Jelle moest respawnen. Dus hij hirde. Ik had echt voor de eerste plek kunnen gaan. Ik was een strijder tegen de gele gast daar en dan ja. Hij heb ik gezien met dat film, met dat ding.